dan zag ik daar een locomotief. En als je glimlachte, dan zei mama: je bent mijn alles, hartedief. Geen pijn. Ik stap niet uit. Ik blijf hier zitten. Ik ga niet weg, weet niet waarheen. We rijden door, nu even bitten. Maar als ik wakker word, dan ben ik vast alleen. Ben ik vast alleen. Elke leraar, onderwijzer is in wezen een sadist. Elke leraar, onderwijzer is in wezen een sadist. In die zadelen een zuurzure jeugd, dat zet het geen elke leraar. Zij zijn aan de leraar. In principe is een leraar, dat is genetisch, diep van binnen.